Je zou het bijna vergeten, maar er wordt ook gewoon weer gevoetbald bij NEC. De Nijmegenaren spelen zondag alweer de volgende wedstrijd. En dat na een lastige en vervelende week. Ja, lastige week. Ik bedoel, we zijn veel in het nieuws geweest op een manier dat je niet wil. En natuurlijk heb je zondag verloren, dat is al een teleurstelling. Maar als je ziet wat er daarna al is gebeurd, dat is enorm teleurstellend en triest. Wij hebben geprobeerd om gewoon ons te richten op het voetballen. En dat is ook waar we hiervoor staan. Want hoeveel krijg je daar als staf en selectie van mee met alle randzaken? Ja, veel. Ten eerste heb je zondag alles gezien. Ik zei net, ik had drie kinderen bij me, die stonden voor de ramen te kijken naar de rellen. En, dus dat krijg je mee en dat kun je ook niet wegstoppen. En de volgende dag was dat ook in de kleedkamer het gespreksonderwerp. Ja, na de wedstrijd moesten wij konden het stadion niet uit. We moesten in het stadion blijven totdat alles rustig was. En daarna heb ik het allemaal teruggehoord. En toch vervelend dat je overkomt als club. Ja. En dat is ook geen goede reclame voor onze supporters, denk ik, terwijl we er heel goed op stonden afgelopen periode. De focus moet dus weer op voetbal. En er staat gelijk een lastige wedstrijd op het programma. Ja, dat denk ik wel. Twente uit is altijd lastig. Hè? Een vol stadion dat erachter staat. Een ploeg die denk ik, een stugge ploeg, hè, die lastig te kloppen is. Op het moment dat ze voorkomen, hè, maken ze ruimte zo klein. Ik denk dat ze kwaliteit voorin hebben. Maar ik denk ook dat wij een ploeg hebben die daartegen kan voetballen. En dat er ook kansen zijn. En dat gaan we zondag proberen. En wat zijn dan de mogelijkheden voor NEC tegen Twente? Ja, ik vind gewoon, en dat vond ik ook in de wedstrijd tegen Vitesse, dat onze kwaliteit zit als we gaan voetballen. Als we onze middenvelders aan de bal krijgen, als we de mensen voorin in stelling kunnen brengen. Dus dat zullen we ook tegen Twente moeten doen. En daar ligt weinig ruimte, dus je zult ook diep moeten spelen af en toe. Alleen, ik vind dat we het in het voetballen moeten zoeken. Ik zag het afwezige vandaag. Pedro, Magnus onder andere, daarvan wist het al. Ook Duvelin had weer last. Toch een beetje een zieke boeg hier. Ja, dat is vervelend. Dat zijn allemaal dingen uit contactmomenten. Mikko heeft last van zijn voet, daar heeft iemand op gestaan. Nou, dat blijft lastig. Magnus een tik op zijn knie. Pedro heeft daarin wat last gekregen. En Joep van der Sluis heeft ook een duel gehad. Hè. Dus het zijn vier jongens, dus we moeten even kijken richting zondag. Maar dat hoort bij voetbal. Wedstrijden in de Goffert gaat NEC dit kalenderjaar hoogstwaarschijnlijk niet meer spelen. En dat zorgt ook weer voor extra problemen. Ja, ik heb niet alles meegekregen. Ik heb de opties natuurlijk gehoord die er allemaal zijn. Maar volgens mij is er nog geen besluit genomen. Dus het is afwachten. Ik heb ook zelfs gehoord dat we misschien zonder publiek gingen spelen. Maar het is allemaal echt afwachten. Ik weet het allemaal niet. Voorkeur, welk stadion? Doetinchem, Almelo, Düsseldorf, Venlo? Ja, mijn voorkeur weten jullie wel, denk ik. Maar ik heb een voorkeur voor gras. Ik heb ook een voorkeur voor Doetinchem. Alleen ik weet niet of dat realistisch is, maar... daar zijn ze allemaal druk mee bezig en wij gaan kijken naar Twente. Zondag om 11:15 trappen NEC en FC Twente af in de Golfsvesten. De wedstrijd is natuurlijk weer te volgen bij RN7.